Een goeie. Ja. Waar wien je om uit waande? Snoeien van de bomen. Ja. Want ze binnen helemaal keel. Ja, behalve de laatste. En dan ben je elke keer het hele paard op een del. Ja, Goed voor de conditie. precies. Hoef ik niet naar de fitness. Nee. Maar daar is het hele huis voor. Heerlijk buiten. Nou, ideaal. Ja, dat is ook een bewuste keus geweest om hier iets te zoeken. Na mijn pensionering was het prachtig. Rust. Ja. Wat heb je dan? Ik was verkeersvlieger. Oké. Dat klinkt spannend. Ja, piloot is een leuk vak. Nou. Ik zou het iedereen aan willen raden, alhoewel het wat verandert in de loop der tijden. Maar ja, bij de blauwe vogel, bij de KLM. Oké. Wat is nou jouw favoriete bestemming? Ja, er zijn er zoveel. Veel Noord-Atlantisch, maar ook Afrika. Als continent zou ik zeggen Afrika. Wat maakt het Afrika zo bijzonder? De mensen die hebben weinig en zijn daar tevreden mee. En dat vind ik mooi. Bovendien is het een schitterende natuur. De dieren, maar ook de mensen zijn zo vriendelijk. Ja, Afrika is denk ik, maar dan in het gele continent. Ik ben in veel landen in Afrika geweest, maar het is wel een favoriet.